scheurzeels. Daar heb ik nou nog nooit van gehoord. Nou, ik denk dat wij er anderhalf jaar geleden of twee jaar geleden hadden we er ook nog nooit van gehoord. We zijn er eigenlijk een beetje overheen gestruikeld. Ik maak al 30 jaar wierook en dan gebruik je essentiële oliën. En essentiële oliën hebben een fijnstoffelijke werking, een innerlijke werking. En op een bepaald moment zaten wij te discussiëren. Wat zou het nou mooi zijn als er een product zou zijn, zodat kinderen geen nachtmerries meer zouden hebben. En toen bedachten we, we hebben de gel, we hebben de essentiële olie. Waarom gaan we niet proberen om een geurgel te maken met essentiële olie, waardoor een kind die het naast zich heeft staan geen nachtmerries meer krijgt. Nou, toen, dat hebben we geprobeerd en dat voelde goed. Hoeveel pogingen moet je dan doen? Want daar zit natuurlijk weer een... Welke essentiële olie kies je? Ja, ja. Dat is natuurlijk wel een probleem. Ja, nou het is voor mij niet geen probleem. In de zin van, ik ken alle essentiële olieën. Omdat ik er zo lang mee gewerkt heb, ken ik het gevoel. En ja, ik heb er, contact mee of zo, ik weet het niet. En je hebt een probleem. Nou, wat ik doe, ik ga gewoon in dat probleem zitten en dan ga ik voelen welke essentiële olie een respons geeft, een gevoel geeft, zullen we zeggen. En dan voel je, deze past erbij. Oeh, deze past er heel goed bij. Nee, dit is niks. En dan ga je mengen. En dan heb je het. Mm-hmm. Dan heb je alle verschillende ingrediënten. En dan daarna ga ik zitten met Dennis en ik probeer te voelen het percentage. En dan zeg ik bijvoorbeeld 17,3%. En dan gaat Dennis, die heeft intuïtieve ontwikkeling gedaan en die gaat kijken of het klopt. En die heeft daar een paar trucjes voor. Zo, als dat getal naar hem toe komt, is het goed. En als het niet naar hem toe komt, dan is het niet goed. Nou, dan hoor ik niks. Dan moet ik weer gaan zitten voelen het andere percentage. En wordt het dan ook nog gewoon praktisch getest, zeg maar? Ja, zeker, zeker. Want dat is natuurlijk de ultieme test. Werkt ja, zeker. Ja. Dan, als we dat hebben, dan maken we het mengsel. En doen we het in de geurgel. En dan, dan gaan we zitten. En kijken wat er gebeurt. Ja. Het werkte. De nachtmerrie is verdwenen. Ja. En inmiddels, ik weet niet hoeveel potjes jullie wel niet maken. Ik zie hier namen als drakenbewustzijn, angst in je buik, betrouwbaarheid, moeders glimlach. Hoeveel verschillende hebben jullie er wel niet? Nou, eigenlijk is ons... We willen voor elk psychologisch probleem willen we eigenlijk een gel hebben. Zodat, wat voor psychologisch probleem ook, je draagt de gel bij je. En je probleem verdwijnt in fases. Dus het is zoiets als een kristal of een steen bij je dragen? Het is niet zo dat je het op je brood smeert? Nee, het is meer, heel veel meer dan dat. Omdat een mineraal is, laten we zeggen, dode materie met een fijnstoffelijke energie. Dit komt uit levende dingen, uit bloemen. En de energie die daarmee komt is vele malen sterker. Maar ook veel complexer. Dus laten we zeggen, elke bloem heeft een spirituele betekenis. We weten allemaal, roos is liefde. Chrysante is energie. Gladiolen is ontvankelijkheid. Nou, en zo kan je op die manier ook die essentiële olieën gebruiken. En hoe lang houdt zo'n gel nou, zeg maar, die fijnstoffelijkheid in zich? Ja. Ik weet het niet, maar ik zou er niet verbaasd van staan als het gewoon over 10 jaar nog net zo werkt als nu. Dus je hoeft maar één keer een potje het drakenbewustzijn te kopen? Ja, je hoeft het maar één keer te kopen en dan blijft het werken. En je kan het ook aan iemand anders geven. Wij hebben hier ook gewoon potjes openstaan. En dan na een jaar ruikt het nog heel erg goed. En je kan hem dus in je zak gewoon dicht laten? Ja. Die fijnstoffelijke energie gaat gewoon door het glas heen. En
Is het nou zo dat je dan op een gegeven moment een hele serie van die potjes gaat aanschaffen voor iedere stemming waarvan je denkt, nou, die bevalt me niet helemaal? Nou, ik gebruik ze allemaal. Maar dan loop je, met hoeveel potjes heb je dan zo gemiddeld in je zak? Jullie hebben dat iets van 72 of nou, zo. Nou, ik heb zelfs een band speciaal gemaakt waar ik er een stuk of 8 in kan doen. Dus ik heb er wel 6 bij me. Of, ja, het ligt eraan. Versteken ze elkaar dan? Of hoe nou, smorgens, intuïtief, kies ik gewoon welke ik neem. Ja, maar nou, jij bent een speciaal mens. Ik ben niet intuïtief. Dan ja, kies ik ze dan. Nee, maar als jij ze zou hebben, omdat jouw lichaam, zomaar zeggen, of je psyche, die heeft gevoeld wat het heeft gedaan. Dus intuïtief pak jij ook de juiste. Okay. En dan voel je, nee, niet genoeg, deze ook nog. Maar, jij hebt alweer zo'n uitgebalanceerde 8 stuks bijvoorbeeld, die jij weet. Maar als ik nou een beginnend, ja, jalist ben, ja. Zelfgebruiker. Ja. Hoe weet ik nou waar ik moet beginnen? Ja, je moet even op de website gewoon kijken, de beschrijvingen. En daar staan vrij uitgebreide beschrijvingen. En dan moet je kijken wat jou aanspreekt, wat je erbij voelt. Maar je kan ook, hè, tegenwoordig zijn er ook therapeuten, die hebben een testdoos. En die kunnen dan voor jou uitmeten wat het meest geschikt is voor jou op dat moment. Maar je kan het ook gewoon, dat doe je gewoon. Je kijkt op de website en je op gevoel. Is er nou nog een hele speciale bij? Ja, er zijn heel veel speciale, maar ja, wat wij heel speciaal vinden is hulp bij autisme. Omdat we, mijn beste vriend, die is exotist nu. Exotist. Ja. Met de hulp van hulp bij autisme. En is dat ook heel vroeg in de lijn gebeurd, na de kinderen? Nou, op een bepaald moment hadden we het idee van, hey, een hulplijn. Ja. Hè? Hulp bij verdriet en hulp bij depressie. En toen, ja, Sattva was er, ja, hulp bij autisme. Oké, okay. Dan wil ik wel eens van Sattva horen. Ja. Sattva, ex-autist. Ja. Vertel eens, hoe ging dat? Ja, het is echt heel bijzonder. Ja, ik heb dan een potje hulp bij autisme gekregen. Ja. En meteen toen ik het kreeg, ik voelde heel veel in me gebeuren. Ik ging zo zitten en om te voelen en ik voelde hele energie. En ik ging helemaal rechtop zitten, anders zit ik altijd een beetje in elkaar. En ik bleef me zo, alle energie zo voelde ik zo stromen. En nou, echt helemaal geweldig. Dat was echt heel bijzonder. En sindsdien draag je het altijd bij je? Ja, ik heb het toen meteen bij me gaan dragen. En van alles gebeurde er. Na een week dacht ik van nou, oké, het gaat een stuk beter met me. Ik kan kijken als ik het potje, ik zet het potje neer. En toen ging het weer een heel stuk minder. Okay, dus sindsdien, som genomen. Ja. Ik heb het echt, ik probeer het uit. En zeiden mensen van nou, ga je weer, ik heb allemaal rare trekken, zeg maar. Vooral angst. Waar ik altijd mee, wat ik meemaakte, dat roept bij mij altijd angst op. Riep bij mij angst op. Ja. En nu heb ik dat eigenlijk helemaal niet meer. En dat is eigenlijk pas sinds kort, want die zelfs bestaan pas 2 jaar. Ja. En daar ben ik toch benieuwd naar, want Sattva klinkt niet als de doorsnee Nederlandse naam. Nee. Heb je altijd zo geheten? Dat is een Indiaanse naam. Ik ben naar de wierook genoemd. Je bent naar de wierook genoemd? Ja. Okay. Ja. Ik ben met Robert, hebben we in India de wierook, de moederscheuren wierook opgezet. Mm-hmm. En Robert maakte al de wierookgeuren en op een dag gingen we ook proberen een geur te ontwikkelen. Dat was Sattva Orange Blossom. En toen zei je mensen, hé, dat ruikt lekker. En toen zei ze, we noemen je zo voort dan wel. Dus sindsdien ben ik naar de wierook genoemd. Sattva, okay. Ja. Autisme is op zich een heel breed begrip. Of een heel breed ziektebeeld, hoe moet je het noemen. Wat voor soort autist was jij? Nou, dat ik zeg maar in het sociale overal angstig voor was. Dat kon ik totaal niet inschatten of ik kon er niet mee omgaan met het hele sociale leven, zeg maar. Dus ik trok me altijd heel erg terug. Mm-hmm. En dan heel erg op mezelf, afgescheiden van iedereen. En ik had geen contact met mijn gevoel. Ik kon ook helemaal niks voelen, zeg maar.
Dus ik kwam er zo ongeveer op mijn 21ste of zo, kwam ik er voor het eerst achter wat een hongergevoel was bijvoorbeeld. Nou, ik kende al totaal geen contact met mijn gevoel. En angsten. En ja, ik stortte me dan maar in de techniek, in de internet, automatisering en op mezelf leven. Ja, sinds ik dit potje heb, hulp bij autisme, is het totaal veranderd. Ja, ja. Die angsten zijn helemaal weg. Kijk, als ik bijvoorbeeld 's ochtends wakker werd, dan dacht ik, wat ga ik vandaag doen? Ik ga dat doen en nog iets. En dan als ik een paar dingen herinner, dan schoot ik in de stress en totaal in paniek eigenlijk. En nu heb ik dat helemaal niet meer. Je sociale leven is ook helemaal veranderd. Ja. Ik viel me op disco. Nou, dat niet. Nee, maar ik vind het nu prettig om onder mensen te zijn, zeg maar. Ja. Ik had eerst, ik was op een bijeenkomst met 60, 70 mensen. En dan dacht ik van, god, ik voel me eigenlijk gewoon lekker zo. Ja. Tussen al die mensen, dat had ik nooit gehad. Anders was het altijd stress. En dan raak ik maar weg. En nu was het gewoon, leuk eigenlijk. En totaal anders. Ja. Oké. Okay.